Goedendag. Kijk naar de weerswachting van weerplaza.nl. Hoge temperaturen vandaag in het zuiden van het land. 23-24 graden was het halverwege de middag en daar kan nog iets bij komen. Dus mogelijk bereiken we nog net de 25 graden op een enkele plek. In het noordwesten was het allemaal veel somberder, veel bewolkter. Vroeg in de ochtend ook nog langdurig mistig. Daar zijn uiteindelijk de temperaturen toch nog opgelopen naar zo'n 16 tot 18 graden. Maar dat zonnetje, dat miste daar wel. Er viel zelfs al een enkel buitje. En dat zien we ook op de modelkaart. We zien hier uh, dat er een front boven Engeland ligt, tussen Engeland en Ierland beter gezegd. En als ik de boel in beweging zet, dan zie je dat er ook regen bij zit. En die regen die trekt vanavond over ons land. Daarna nog wat stevige buien. Morgen duurt nog langs de oostgrens nat. Opklaring in de nacht naar zondag. En dan zondag overdag komt er vanuit Engeland weer nieuwe regen aan. Maar dat bereidt ons pas laat op de dag. Boven Ierland zien we ook alweer regen liggen in de nacht na maandag. En ook dat komt onze kant op. Dus de strekking voor de komende dagen mogen duidelijk zijn. Het wordt wisselvalliger. En veel minder zacht. Want die temperaturen van vandaag die zie je nog een keer op deze kaart terug. Zo'n 20 tot 24 graden in ons land. Richting Frankrijk nog warmere lucht. Boven de 25 graden. Als we naar de maxima van morgen kijken. Dan zitten we rond de 15 graden. En zien we de warme lucht nog een klein beetje in Duitsland terug. En voor zondag dan komen we bij ons wel weer op 18 graden uit. Maar die warme oranje kleuren van meer dan 20 of soms zelfs 25 graden. Die zijn dan uit heel Europa 20 zijn uit dit deel van Europa weggeblazen. En ik kan ook alvast verklappen, de komende weken, dus laten we zeggen tot halverwege oktober, zie ik die warmte ook niet terugkomen. Dus dit was voorlopig de laatste enigszins zomerse dag. We gaan over naar wisselvalligheid. Op het radenbeeld van halverwege de middag zien we een enkel buitje boven de wadden zitten. En verder stevige buien tussen Nederland en Engeland. En die buien die komen onze kant op en die gaan vanavond over het land trekken. Zo'n beetje van west naar noordoost kunnen stevige buien zijn met kans op onweer. Dat zien we ook op dit kaartje terug. Een paar buien zijn het. Ze duren niet al te lang, maar het kan er wel even fors aan toe gaan. Dus even stevige regenval en daarna weer droog. Ze gaan de warme lucht verdrijven. Voor de buien uit is het nog zo'n 19 à 20 graden. Maar in de nacht dan daalt de temperatuur naar zo'n 13 à 15 graden. En ook dan hebben we nog met neerslag te maken. Dat is dan dat front wat boven Nederland ligt. En dat zorgt vooral in het zuiden, midden en oosten voor langdurige regenval. In het westen en noordwesten wordt het in de loop van de nacht droog. Die tweedeling hebben we ook morgen nog. Ook dan meeste regen in de oostelijke helft van het land. Waar die grens precies komt te liggen, dat weet ik helaas ook niet. In de westelijke helft van het land is het in ieder geval wel beter weer. Naast de westkust de meeste kans op zonneschijn en op droog weer. In het oosten langdurig nat, misschien wel tot in de avond. Daar temperaturen van 15 à 16 graden. In het westen in het zonnetje kan het zo'n 17 op een enkele plek 18 graden worden. Morgen in het westen, dus het beste weer. Dat doen we zondag net andersom. Dan in het westen de dikste wolken en in het oosten de meeste zonneschijn. In het oosten komt de regen pas in de namiddag of avond. In het westen gaat het al wat eerder regenen. Maar dus geen 20 graden meer, 16 tot lokaal 19 graden. Maandag en dinsdag worden natte dagen. Dan gaat de temperatuur verder naar beneden. Bovendien gaat de aan zee af en toe stevig waaien met windkracht 6 à 7. Meeste wind verwachten we trouwens in de nacht van zondag op maandag. En de lange termijn had ik al een beetje verklapt. Ik zie de warmte niet terugkomen. En u ziet dat nu ook. Temperaturen blijven ver onder de 20 graden zitten. Zo tussen de 15 en de 18 graden voorlopig. Ik wens u een heel goed weekend. Ik ben Michiel Severin van Weerplaza.